Afgelopen weekend werd in de Wetteling het internationaal judo-toernooi gespeeld. En daarnaast vierde judovereniging Venray ook nog eens 3 mijlpalen. Ja, het is 50ste editie en tevens een jubileum voor ons toernooi. 50 jaar achtereen. Ja, maar daarnaast hebben we ook nog jubilea van de club die 65 jaar bestaat dit jaar. Ja, en ik zelf geef 50 jaar les hier bij de judovereniging. Ja. En hoe sta je hier nou? Ben je nou een trots man als je hier staat? Nou, we hebben in de loop der jaren natuurlijk wel het een en ander opgebouwd. Het is een heel competitief toernooi, ja, met van hoog niveau. Want ja, degenen die hier niks te zoeken hebben, die komen hier niet meer. Ja, en we hadden dit jaar 2200 deelnemers die geregistreerd hadden. Ja, ze weten dan dat ze toch niet alle 2200 mee kunnen doen. Ja, dus dan worden per club moeten ze dan nog selecteren. Ja, welke ze meenemen hier naartoe. Ze krijgen het aantal van ons wat mee mag doen op. Ja, dus dan wordt het steeds sterker ook het toernooi. Ja, want hoeveel leden van jullie eigen club doen er nou dit toernooi ongeveer mee? Ja, ook daar zijn wij selectief in. Er zijn er maar 8 die van onze club mee mogen doen. Ja. Eindjes judo en zo, dat geeft jou wel de voldoening. Daar kan je van genieten, want je bent toch judo-trainer? Ja, ik geef zelf eigenlijk al jaren alleen de kleine judoka's bij ons les. Dat vind ik altijd, dat heeft altijd mijn grootste waardering gehad. Daar vind ik veel meer in als bij de senioren. Ja, dus dat is ook het leukste om eigenlijk naar te kijken. Maar als je soms ziet het niveau al van die hele kleine kinderen die hier staan, ja, dat is erg hoog, van klein tot groot. 2 Venraydse judoka's, Fleur en Pauline, vielen al vroeg in de prijzen. Ben je nou trots op je medaille? Ja. En ook Fleur, ben je trots op je medaille? En nu? Gaat die in de kast hangen, de medaille? Op de plank. En bij jou, waar komt de medaille te hangen? Nou, ik denk eerst aan de kast en dat ik hem daarna dan even in de la leg. Wat vinden jullie nou leuk aan judo? Dat je een beetje kan vechten en ja, dat je soms ook op aan toernooien mee kan doen. Omdat je wedstrijden kan doen en vechten en je wordt sterker en je leert vallen. En wat is nou de kracht dan van dit toernooi? Ja, ik heb best wel veel toernooien gezien, maar dit toernooi, ja, dat blinkt uit in automatisering. Alles is geautomatiseerd. Ja, we verlenen zoveel service aan degenen die hier aan deelnemen en aan de coaches. Ja, dat kent geen enkel toernooi en daarom komen ze ook wel heel graag naar ons toe. Ja. Ik denk in het hele weekend wel zo'n 80 vrijwilligers in totaal en die werken zich echt uit de naad om alles geregeld te krijgen. Daar zijn we ook heel blij mee. We hebben een grote vaste kern van vrijwilligers, ja, waar we ieder jaar een beroep op kunnen doen, dus daar zijn we heel blij mee. En iedereen voelt zich ook wel een beetje verbonden met het toernooi. Ja, want iedereen ziet wel dat dit iets unieks is en daar wil iedereen wel een steentje aan bijdragen. Ja, dus dat is wel heel fijn dat je een hele vaste club vrijwilligers hebt. Ja, en je hebt er wel een goed beeld van. Hoe is het gesteld met het judo nu in Nederland? Zitten er wat nieuwe talenten in opkomst? Lopen hier de toekomstige Olympische kampioenen rond? Het is altijd wel zo geweest, want alle grote toppers die op de Olympische Spelen medailles hebben gehaald, die zijn eigenlijk altijd op ons toernooi ook geweest. Ja, en dat is, een aantal namen noemen we de Borgravenstein, Huizinga, noem maar op. Alle toppers hebben hier gestaan. En het is een mooie opstap naar een topsportcarrière, kun je wel zeggen. Toch wil je naar de Olympische Spelen toe? Ja. Wil je ook naar de Olympische Spelen toe? Nee.